Wederom een aflevering van de BITX-20, een zelfbouw HF-transceiver. In de vorige afleveringen is de versterker gebouwd, de microfoonversterker samen getest, de oscillator, kristaloscillator, die getest is met de HF-probe en komen we dus nu toe aan het eerste blok wat gemeenschappelijk wordt gebruikt voor zenden en ontvangen. Voor zenden als modulator en voor ontvangst als productdetector, als detector dus. Gaan we kijken naar een zendsignaal. We maken met de microfoon een signaal tussen 0 en 3 kHz. De kristaloscillator maakt 10 MHz. Mengen we dat met elkaar, dan krijgen we dus de zijbanden, dit signaal boven en onder de kristalfrequentie. En omdat het een balansmodulator is, verdwijnt ook de draaggolf. En hierdoor hebben we eigenlijk een dubbelzijbandsignaal. Dus 2 zijbanden rond het oorspronkelijke kristalfrequentiesignaal. Hoe maken we dat? We maken dat met een trifilaire transformator, dat wil zeggen met 3 windingen, waarbij 2 diodes in tegengestelde fase signaal krijgen aangeboden. Hier staan stippen bij, dat wil dus zeggen dat de winding met de stip hier aan de bovenkant gaat naar die diode en de winding zonder de stip gaat naar de andere diode. Dus juist de andere kant, andere winding, andere kant. Dat komt hier aan op de potmeter. De potmeter kan eventueel DC-verschillen nog het signaal, het niveau daarvan nivelleren, in fase brengen. Dat het dus hier 0 uitkomt. Er komt dus geen signaal uit als er geen onbalans is. Vervolgens gaan we dat nog verzwakken. Dat is om een gedefinieerde 50 ohm punt hier te krijgen. Maar er komt dus geen signaal uit. Totdat we dus een hoop lawaai gaan maken. We stoppen hier het laagfrequentiesignaal aan. Dan raakt hij uit balans. En dan krijg je dus de zijbanden. Dat is te testen zonder lawaai te maken door de potmeter de ene kant helemaal op te draaien. Dan moet je met de meetprobe hier dus wat kunnen meten. En de andere kant opdraaien. En dan moet je met de meetprobe ongeveer hetzelfde signaal hier meten. Zet je hem dus helemaal in het midden, dan hoort er dus geen signaal uit te komen. Komt er dan wel signaal uit, dan is dus ongetwijfeld één van deze wikkelingen verkeerd om aangesloten. Dat is dan dus nog eens even goed bekijken. Omgekeerd werkt het ook. Het ontvangsignaal komt hier aan, wordt over de diodes verdeeld, komt hier in tegenfase aan en komt uiteindelijk hier bij de spoel met de oscillator en het laagfrequent komt hier dan dus gewoon uit. Dus geluid erin komt hier signaal uit en hoogfrequent erin komt hier geluid uit. Hoe maken we die trifilaire wikkelingen? In India gebruikte men daar oorspronkelijk plastic vormen voor. In Nederland gebruiken we daar uiteraard gewoon breedband ferriet kernen voor. Dat kan een varkensneusje zijn of een ringkerntje. We wikkelen van een oude transformator de draad af, bijvoorbeeld 0,3 mm diameter. Zetten één kant in de bankschroef en geven met de andere kant met een waterpomptang een flinke ruk eraan. Dan, nou het verschil is heel duidelijk te zien, dan is die meteen helemaal recht. Dat doen we 3 keer. We wikkelen dat vervolgens zo'n beetje aan een haakje die we in een handboormachine doen. En we zetten hem gewoon aan terwijl we een beetje spanning erop houden, strak houden. En dan twist je die draden in elkaar. Dan heb je dus een trifilaire wikkeling. En die ziet er daarna dus zo uit. Je maakt daar een aantal wikkelingen mee. Oorspronkelijk ontwerp waren het er 13. Maar je kan gewoon testen, als het hoogfrequent eruit komt, dan komt het hoogfrequent eruit en komt het er niet uit. Dan moeten er misschien meer of minder wikkelingen gebeuren. Het testen kan daarna eenvoudig door een stuk draad hier aan te hangen. En dan moet je uit de luidspreker, als je daar spanning op zet op de versteker, moet je geluid kunnen horen. En omgekeerd moet je een microfoonsignaal kunnen ontvangen. Dus of met de HF-meetprobe of met een ontvanger.
Volgende aflevering meer. Abonneer op mijn kanaal. Tot de volgende keer.